De gedragscode is opgesteld door de Rier van Commissarissen. De Rier zei dat ze directeur Veenstra wil jouwen. Juster wie er toevallig een oerlis tussen directie en de Rier van Commissarissen. Daar zou Veenstra het nijs ontkend ha. Dat is uit blikken die uiteindelijk dat Robert Veenstra uiteindelijk net inzetten het, maar hield uiteindelijk op de resultaten van Sportclub Heerenveen. Dat het er nooit dien en dat zal ik nooit van. Tijdens na de wedstrijd zei Veenstra tegen journalisten van Omroep Friesland dat er €390 woon hier bij een wetkantoor. De aanleiding van alle opscore had de Rier van Commissarissen besloten het beleid binnen de club aan te passen. Wij juist in ieder geval uiteindelijk het besluit genomen dat wij een code uitvaardigen zullen binnen Sportclub Heerenveen van die mensen die op de pijl staan, maar ik uiteindelijk vrijwilligers, die het mogelijke invloed herkennen op het sportieve resultaat van de sportclub. Dat er net maar yield uiteindelijk inzetten wordt op dat resultaat. De jerdere aankondiging van juridische stappen van SC Heerenveen in omroep, naar aanleiding van het nijs binnen van de baan.